Dames, heren, jongens, meisjes, leuk dat jullie kijken naar deze nieuwe video hier op mijn kanaal. De vieze hond hier op dierdag. Ongelooflijk, wat een mooie dag is het voor mij vandaag. Want dames en heren, het is ook de allereerste Weekend League van deze nieuwe FIFA. En ja, er gaan weer echt heel veel weekenden zijn waarbij we misschien wel juichen, huilen, bloed, zweet, tranen, alles door elkaar. Het gaat sowieso weer gebeuren. FIFA 20 is nu echt op dit moment echt definitief begonnen. Ja, er is dus iets met de qualifiers dat je per se Elite 1 moet halen. Nou, dat wil ik natuurlijk zo snel mogelijk. Dus daarom heb ik ook besloten om niet te gaan livestreamen deze eerste paar weekenden. Misschien later nog wel. Maar nu moet ik gewoon even focussen op het spel. Ja, we maken in plaats van livestreams, maken we gewoon een paar video's voor jullie. Met daarin alle highlights van al mijn 30 potten ieder weekend weer. Dus ik neem jullie nu mee naar deze 30 potten. Veel kijkplezier. En als je nog niet hebt geliked, doe het alvast even. Ja, boys. Leuk dat jullie kijken naar deze nieuwe video hier op het kanaal. Het is de allereerste Weekend League, zoals ik net al zei. 30 potjes, die moeten weer gespeeld worden. Leuk. En ja, we gaan natuurlijk gewoon weer onze uiterste best doen om bij die top 100 van de wereld te komen, dames en heren. Dat moet gebeuren met dit team. Jullie zien het: Mbappé, Griezmann, Frenkie de Jong, Sergio Ramos, Marcel Dembele. Best wel goede spelers, een aardig team om te hebben en om de eerste Weekend League mee te kunnen spelen. Is natuurlijk hartstikke fijn dat je dan een grote speler als Griezmann of Mbappé hebt. We gaan meteen beginnen. Dit is onze allereerste tegenstander. En het is meteen een hele leuke. Namelijk niemand minder dan de stevige hond. De vieze hond tegen de stevige hond. Jawel, het gaat gebeuren. Hij had een apart team. En ja, weet je, het was best lastig. We moesten even warm draaien in die eerste pot. En dat zie je ook wel. Want in de 52e minuut scoren we pas met Antoine Griezmann de 1-0. En het was echt heel lastig tegen deze jongen. Ik weet niet of hij me kent. En ik weet niet of hij me kijkt. Maar als hij kijkt, jongen, het was een leuk potje. Hierdoor haal ik hem volgens de tegenstander gigantisch hard neer. Duidelijk een overtreding. Had de gele kaart moeten wezen voor Semedo. En daaruit scoort hij de 1-1 die niet in beeld wordt gebracht. Het was een heel raar doelpunt, maar dit is een editfout. En dat kunnen we helaas niet zo doen, maar het werd 1-1. En ja, niet voor later krijg ik een penalty. En dan denk je van, deze gaat er wel in. Dan denk je van, ik doe alsof ik links schiet en dan schiet ik door het midden. Maar Lloris stond op de juiste plek. En het wordt dus verlengen in dat eerste pot. En ja, dat is natuurlijk niet al te best. Maar hier Mbappé, kijk hoe hij die bal meeneemt. 2-1 door Kylian Mbappé. Oftewel Mbabu, zoals meneer Jan Boskamp zou zeggen. We scoren dus in de 112e minuut pas de 2-1 met Mbappé. Maar kijk hoe hij die bal meeneemt. Achterste standbeen langs, geeft hij hem een tikkie mee. En dat is hartstikke lekker. En dan zou je denken van nou, daar blijft het wel bij. Maar nee, Dembele die beslist het in de 120ste minuut met 3-1 door een goede roulette van Griezmann. En die geeft hem dan goed weg op Dembele. Die scoort de 3-1. En ja, dan winnen we onze eerste pot met 3-1 van de stevige hond. Nogmaals, GG naar jou. Geen idee of je me kent, maar ja, was een leuk potje. En er is maar één hond die het beste is en dat is de vieze hond. En ja, jullie zien het hier ook. Het was gewoon een verdiende overwinning. 11 schoten, waarvan 7 op doel tegen 3 schoten. De statistieken waren duidelijk in ons voordeel. Maar ja, je moet wel scoren om uiteindelijk de wedstrijd te winnen. We gaan dus 1-0 na deze pot. Hartstikke prima. Dan komen we tegen dit team, Vader United. Wederom een Nederlander. Met veel Ajax-spelers. En Donjon Malen en Stefan Bergwijn voorin. En ja, dit was eigenlijk niet echt een spannend potje te noemen. Al moet ik zeggen dat ik het zelf wel heel spannend maak. Uiteindelijk hier Kylian Mbappé al in de 6e minuut met de 1-0. Goede dragback en finest hem dan hard in de verre hoek. Hier ook weer Kylian Mbappé, korte hoek na een heerlijke elastico buitenom. In de korte hoek, in de kruising, keeper kansloos. En ze staan het op 2-0 na 16 minuten. En maakt Mbappé er toch wel een lekker showtje van. Hier Antoine Griezmann, ook hij legt hem even in het winkelhaakje in de kruising. Met een R1 rondje. Ja, sorry voor het sussen. Ik wilde de Pie Celebration doen. Maar kennelijk kan dat niet zonder te sussen. Zat helemaal nergens op. Maar goed, niks aan de hand zou je dus zeggen. Maar dan doe ik dit. Hij is hier weg in de echt 47ste minuut. En ik denk van nou, ik ga het schot blokkeren. En ik haal hem gewoon vol meer met Ramos. Ik krijg een rode kaart.
De tegenstander scoort de penalty en het is 3-1. Maar dan blijft het ook heel lang in de tweede helft. Tot dit moment. Hier Dembele legt hem terug op Frenkie de Jong. Terug op Van Dijk. Huppa. Lekker. Mandy. Jawel. Het is 4-1. Waarom Van Dijk erin staat, Ramos had rood en Van Dijk leent spelers op de bank. Dus ik dacht, ik doe Van Dijk er wel in. Want ik wil toch wel met 4 verdedigers spelen en niet met 3. Nou, hier Ousmane Dembele. Laat de zon even in zijn hart. Laat hij allemaal zien. Hij scoort de 5-1. En daar blijft het dan ook bij. Wederom de statistieken in ons voordeel. 5 keer gescoord. Slechts 1 goal tegen. Was misschien onnodig die ene goal. Maar goed, dat kan allemaal gebeuren. Want het is de eerste weekend dit, jongens. Dit is dus het derde team. We gaan nu 2-0. En hij heeft gewoon een apart team. Depay, Malen en Promes allemaal niet op volle chemistry. En ja, hier is ook gewoon weer een fantastisch doelpuntje. Achterlijntje opzoeken. Mbappé, HC, 1-0. Het is echt een ongelofelijke beest. Ook dit hier. Tegenstander helemaal het bos in. Verre hoek met R1 rondje. En dan is het al 2-0 na 14 minuten. En daar blijft het echt niet bij, jongens. Pak de popcorn er maar bij. Want hier is Anthony Martial. Ik wilde zeggen Antoine Martial. Maar Anthony Martial scoort hier de 3-0 in de korte hoek. 18e minuut al. En dan denk je van mijn tegenstander die gaat wel weg. Nou, nee, gebeurt niet. Hij heeft er nog alle vertrouwen in. Dus wat moet je dan doen? Ja, juist nog meer scoren. Hier Mbappé, lekker. 4-0, 27e minuut. Gaat hij dan nu weg? Nee, nog steeds niet. Hij heeft er nog steeds alle vertrouwen in. Hier Ferland Mandy zoekt hier Martial. En dan dit balletje op Griezmann met zijn rechter, korte hoek, 5-0, 36e minuut. Griezmann gaat even gitaar spelen, hartstikke leuk, het kan allemaal. En hij blijft nog steeds gewoon spelen. Die gozer die was gewoon niet weg te krijgen. Dus ja, Mbappé die denkt van, nou weet je, schiet ik hem nog een keer lekker erin. 6-0 al na 42 minuten. En ja, hij bleef gewoon spelen. Ongelooflijk. Nou, dan scoren we nog een keer. Up Anthony Martial, 7-0. En zo ging het maar door en door. Hier heerlijk uitgespeeld op Griezmann. 8-0 al na 60 minuten. En toen ging je alleen maar achterin rondtikken. Nou, daar heb ik helaas niet de beelden van opgeslagen. Maar ja, het sloeg helemaal nergens op. Hij ging alleen maar achterin rondtikken om mij te irriteren. Maar ja, we wonnen 9-0. Volgende keer mag je lieven. FC Dumps, geen idee wie het is of het een Nederlander was. Maar goed, we gaan 3-0. En dan dit tegen dit teampie. Neymar, Shevchenko, Fabinho, Dembele. Aardig team. En toen dacht ik ook van dit wordt misschien wel de eerste serieuze krachtmeting van deze FUT Champions. En ja, er komen ook heel laat pas op voorsprong. En hoe? 52e minuut scoren pas de 1-0 uit een rebound. Het is ongelooflijk dat er zoveel rebounds eigenlijk gescoord worden in deze game. Maar ja, daar doe je niks aan. Dembele, 66e minuut, 2-0. En dan is de wedstrijd toch eigenlijk wel beslist. Dembele laat de zon nog even in zijn hart. Wat doet hij dat goed, hè? Hier dan Martial om het de klap uit te delen met Griezmann. Scoort hier de 3-0. Doet even een krokodilletje na. Hartstikke lekker. En dan gaan we volgens mij al 4-0. Nou, de statistieken waren niet in ons voordeel gelukkig. 20 schoten tegen 2 en 12 schoten op doel tegen 0. Daar valt het een en ander over te zeggen. Ik had zoveel kansen gemist, dat was ongelooflijk. Daar moet nog steeds aan gewerkt worden. Maar goed, we gaan 4-0. Dat is natuurlijk hartstikke lekker. En dan moeten we in de vijfde pot tegen SSKin. Met een leuk BPL-teampje, prima BPL-teampje. Gewoon zo'n standaard. Redelijk oké, BPL-team. Maar wel met Toby Alderweireld achterin. Is niet de snelste centrale verdediger in het spel. En dat was ook wel te merken. Hij was heel ongeduldig. Stapte hier ongelooflijk vaak in, zoals je zag. En ja, dan moet je niet bij mij zijn. Want dan straffen Kylian Mbappé en Antoine Griezmann straffen dat af. Hier wederom Griezmann. Korte hoek. 2-0. 35e minuut. De tegenstander die klikt op pauze. En die denkt van, hier heb ik helemaal geen zin in, dat dacht ik. Maar hey, hij gaat toch wel door. Hier Mbappé, die schiet hem even vol in de kruising. En uiteindelijk lief mijn tegenstander dan alsnog. Heb ik 9 schoten tegen 0. 63% balbezit. We waren duidelijk niet de sterkere partij. En dan komen we tegen dit team. Son, Alba, Pogba, Groovo. Goede spelers. En we komen ook voor het eerst op 1-0 achterstand door, nee niet hij, de Zuid-Koreaan die scoort uit een vrije trap. Maar dat duurt niet heel lang, want hier in de 9e minuut denkt, hey, Frenkie die krijgt de bal op de 16 en denkt van, hatsee, lekker rammen met dat ding. En die schiet hem heerlijk tegen het dak van het doel aan. Frenkie de Jong, 1-1. En dat doet mijn tegenstander plotseling dit, ja.
Ik weet niet wat hij aan het doen was, maar ja, als je me zo een cadeautje geeft, dan pakken we die graag uit. Hartstikke leuk. Dus Kerstman is vroeg dit jaar hier ook weer een heerlijk goaltje. Goed uitgespeeld. 3-1 in de 40ste minuut. En er lijkt ook totaal geen vuiltje aan de lucht. Maar dan, ja, nu ging ik echt à la Ajax, à la Barcelona, ging ik een beetje proberen de show te stelen. En dat kwam me redelijk duur te staan in de tweede helft. Want kijk, hier, daar is hij, Griezmann, bij hem. 3-2, 54ste minuut. En ik dacht van, nou oké, kan gebeuren, was dom. En kijk, ik ging weer de show proberen te stelen. En dan komt hij weer, Antoine Griezmann. 59ste minuut, 5 minuten later, komt hij al op 3-3. Maar goed, gelukkig hebben wij ook Antoine Griezmann. 69ste minuut scoort hij dan de 4-3. Volgens mij blijft het daar dan ook bij. Ja, Griezmann was natuurlijk heerlijk weggedraaid bij zijn directe tegenstander. Ik weet niet wie dat was. Volgens mij een centrale verdediger, zo te zien. Geen idee. Wat ben ik allemaal aan het lullen? Echt, Ter Stegen die baalt. 4-3. Het was wel terecht hoor dat we deze wonnen. Ik maakte mijn kansen voorin gewoon niet af. Omdat ik alleen maar mooi wilde doen. Want bij die 3-1 dacht ik van, nou, hij is wel binnen. Maar goed, we winnen 4-3. Hartstikke lekker. Hier de statistieken. 9 schoten tegen 4. Nou, dan heb je verdiend gewonnen naar mijn zeggen. 6-0. En dan gaan we naar de avond van de vrijdag. Bij 6-0 was ik gestopt in de middag. En dan gaan we naar de avond. Komen tegen dit team. Bolton Rangers met Mertens. Dit is de kampioensoverwinning. Ja, dat is toch wel een goede speler hoor dit jaar. Mertens. Moeilijk te verdedigen. En mijn tegenstander die had ook best wel wat mazzel. Ik kreeg die bal er maar niet in de eerste helft. Wederom een groot probleem bij mij dus. Maar goed, na de rust is daar gelukkig Antoine Griezmann. 48ste minuut, 0-1. En dat was gewoon een heerlijke aanval. Maar het is wel goed het achterlijntje opgezocht. Legt hem breed en dan Griezmann natuurlijk lekker erin tikken. Hier wederom die Fransman. Ik heb alleen maar Frans voorin eigenlijk. Korte hoek, 2-0. 77ste minuut, wedstrijd in de tas. Hartzee, lekker. Een potje gewonnen. 7-0 gaan we dan. Ongelooflijk, wat zijn we goed. En dan komen we tegen dit team. 50 Shades of AIDS. What the fuck is dat voor naam? Heel apart. Maar ik dacht van, nou ja, oké. Raar team. En toen zag ik pas die Cristiano Ronaldo. Toen dacht ik van, daar moeten we wel voor oppassen. Want ja, Cristiano Ronaldo is gewoon ongelooflijk gevaarlijk. Maar wie ook gevaarlijk is, dames en heren. Kylian Mbappé. En dat laat hij maar weer eens hier zien. Alisson kansloos. 0-1 of 1-0 voor ons door Kylian Mbappé, die echt ongelooflijk snel is. En ja, hier ook, let op, hup, lekker draaien, achterlijntje opzoeken. Griezmann helemaal vrij voor het doel. En dan staat het 2-0 door Antoine Griezmann. Echt, die Griezmann en die Mbappé scoren aan de lopende band. Ongelooflijk lekker. Mijn tegenstander die houdt het ook voor gezien. Nou, statistieken waren wederom niet in ons voordeel. We gaan nu, wat is het? 7-0? 8-0? Geen idee. Ik hou de tel niet bij. We gaan 8-0. Oké. Okay. Nice. Nou, nog 2 potjes te gaan tegen dit team. Oh, die was heel kort in beeld. Lekker. Goed bezig, Damon. Hij had echt een heel raar team. Een non-rare op rechtsachter. Maar toch had hij Heung-min Son in de spits. Nou, hier schiet hij dan met R1 rondje met Martial. Gaat hij via de handschoen van de keeper in het doel. Heel apart. Meestal zou je zeggen dat de keeper wel genoeg kracht erachter moet kunnen zetten om dat schot te keren. Maar helaas, het kon niet. Hier Griezmann stuurt Mbappé weg. Nou, Martial is met hem mee. En zo gaat het al heel gauw naar 2-0 door Anthony Martial. Wederom hij. 23ste minuut is het dan. Hartstikke lekker. Mijn tegenstander die houdt het voor gezien. En gaan we 9-0. En komen we tegen dit team voor de pot. Die moet beslissen of het 10-0 gaat worden of 9-1. Ik kreeg die bal wederom er niet in. Was weer een bekend verschijnsel wat bij mij gebeurt. In de 60ste minuut lukte het me dan eindelijk met Kylian Mbappé. Ja, het is echt een goede speler. En het bleef ook maar bij 1-0. En je zag het, 8 schoten tegen 5. 8 schoten tegen 1. En 64% balbezit. Ik domineerde gewoon de hele wedstrijd. Maar ik kreeg die bal er gewoon niet in. Maar goed, we gaan 10-0. Dat is uiteindelijk hetgene wat telt. Hartstikke lekker. Nog 20 potten te gaan. Wat gaat het worden? Wie zal het zeggen? We zijn in ieder geval ongeslagen de eerste 10 potten. Dat is hartstikke lekker. En jongens, ik wil jullie allemaal bedanken voor het kijken naar deze video. Geen livestream zoals jullie weten. Want de focus die moet aanwezig zijn. Hier nogmaals die bevestiging. 10-0. Ik ging nog even bij de top 100 kijken. Om te kijken wat voor mensen er allemaal stonden. Hartstikke leuk. Nou goed, jongens. Thanks voor het kijken. En
tot de volgende video, waarbij we pot 11 tot en met 20 gaan bekijken. Nogmaals, veel succes met jullie Weekend League en de ballen. Adios, groeten, doei.